Hilde, jij bent sportschool-eigenaar, maar een heel bijzondere sportschool. Vertel, wat voor een sportschool heb jij op Curaçao opgezet? Op Curaçao. Ik heb een windsurfschool, Windsurfing Curaçao. Samen met mijn partner, Ingmar Schnitzler, zijn wij 4 jaar geleden begonnen met het geven van windsurfles. Hoeveel mensen heb je nu dat les volgt bij jou? Nou, heel speciaal en ik denk uniek in de wereld hebben wij meer dan 100 kinderen. Exact 115 kinderen die wekelijks les krijgen. 115 kinderen. Die wekelijks les krijgen? Ja. En in welke leeftijdscategorie? Vanaf 6 jaar beginnen we. Vanaf 6 jaar tot 15, 16 jaar hebben we kinderen in groepjes van 2 tot 5, 6 kinderen. Die elke week met een eigen vaste instructeur naar les komen. En waar is jouw sportschool gevestigd? Mijn sportschool Windsurfing Curaçao is gevestigd aan het Spaanse water. Dat is een binnenwater, het is ontzettend veilig, de wind is goed, het ligt goed op de wind. En daar hebben we ontzettend veel materiaal en planken en heel veel materiaal speciaal voor kinderen. Dat zijn hele lichte kleine zeiltjes waar ze heel goed mee kunnen oefenen en varen. Ja. 4 jaar geleden zeiden jullie van ja, wij willen wat doen. Eigenlijk ging het zo. Ja, vertel. Ik kwam naar Curaçao. Ingmar, mijn partner, is van Curaçao, dus ik ben eigenlijk met hem meegegaan. En toen ben ik, wij waren allebei windsurf fanaat. Ingmar is ook Antilliaans kampioen geweest met windsurfen. En hij heeft vroeger altijd gevaren tegen Bonaire, tegen Curaçao, tegen Aruba. Hij is zelf van Curaçao. En hij vertelde nu met deze wedstrijd, daar gaan we daar komt meer over zo, dat hij het ontzettend leuk vindt dat hij tegen mensen van vroeger nu weer vaart. Dus wij dachten dan van we gaan proberen om een sportschool op te zetten, maar speciaal dan windsurfen. Windsurfen. Eigenlijk hebben wij wat leuk is, wat ik zelf wat heel leuk vind, is dat wij nooit hebben bedacht, we hebben geen businessplan geschreven, we zijn gewoon wat les gaan geven. En geen businessplan, niks. Nee, gewoon begonnen. Gewoon begonnen met lesgeven en dat vonden we zo leuk, vond ik dat. En er was zoveel animo voor en er was helemaal Aruba, Bonaire is windsurfen ontzettend groot. Curaçao is het groot geweest, maar toen wij 5 jaar geleden terugkwamen naar Curaçao, waren er nog maar een paar windsurfers. Er was geen school, er werd niks verkocht, er werd geen les gegeven. En daar zijn wij eigenlijk op ingesprongen voor de lol. En er was zoveel vraag naar dat ik al het andere aan de kant heb gezet en dat ik heb gekozen toen om fulltime door te gaan daarmee. Toen 3 jaar geleden. Fulltime, ja. En al heel snel hebben wij ervoor gekozen om dus andere mensen aan te nemen. En zo hebben we echt een ontzettend heel leuk team van mensen die werken. Kids ook. Ja, we hebben wat ook heel leuk is, we hebben de beste groep kids, die worden dan getraind door Ingmar. Die hebben elke week les van hem. En die beste kids, die roosteren we in en die helpen bij de andere lessen. Daar krijgen ze een klein beetje een vergoeding krijgen ze ervoor, ze krijgen korting op spullen. En zo betrekken we dus die beste windsurfers, dat zijn de jongens die die ook geïnterviewd worden en die varen buiten op zee. Die helpen dus bij de kleintjes van 6, 7, 8 jaar met lessen. En zo mixt dat. En je ziet die hele kleine kids van 6, 7 zie je opkijken naar die kinderen van 10 van wow, dat wil ik. Het is een soort op jongerenwerk gelijk. Het is een hangout. Sommige kinderen die komen bij Windsurfing Curaçao en die zijn er gewoon de hele dag. Hangen ze rond, surfen ze, helpen ze. Ze doen alles voor je. Water. Nou, is het lijkt mij een dure sport. Klopt dat beeld wat ik ervan heb? Ik vind eigenlijk van het materiaal is wel kost zeker geld. Ja. Omdat het een soort specialistisch sport is. Die planken moeten ze hebben, de zeilen. Dat grote brede rugsteun. Ja, de trapeze. Wat wel het voordeel is, wij proberen heel erg duidelijk te maken aan kinderen en dat het niet het materiaal is waar ze goed mee winnen, maar dat het hun kwaliteiten zijn waar ze wedstrijden mee winnen. En dat zie je toch. Materiaal maakt uit. Een goede start en een goede techniek maakt meer uit. En wij promoten dus een beetje dat kinderen gewoon 1 setje hebben. Dus 1 zeil, 1 mast in plaats van een hele serie zeilen, een hele serie planken. 1 setje. Dus ouders doen een investering, dus in een plank, in een zeil en alles.
En daar surfen kinderen toch wel een jaar, 2 jaar zeker mee. En dan moeten ze eens een keer een zeil vervangen of een plank vervangen. Nou, verder hebben wij gereduceerd tarief voor de lokale kinderen. En het is ook belangrijk om te zeggen dat als ze eenmaal ze blijven niet de rest van hun leven lessen nemen. Op een gegeven moment zijn ze vaak. Op een gegeven moment zijn ze zo ver dat ze zelfstandig gaan varen met hun spullen. En als je gaat vergelijken met, ik ben zelf ouder van een surfer. Als je gaat vergelijken met tennis of zo. Mayra. Jij bent Mayra. Ja, ik ben Mayra. Maar Jouw zoon is kampioen van Aruba en van... hij is wereldkampioen van freestyle windsurfen. Van zijn leeftijdscategorie. Hoe oud was je zoon toen hij begon? Ja, hij begon 8. Hij begon met... Ja, hij is nu 10. Ja. Hij is nog 10. En toen dachten jullie van oké, dit gaat lekker. Schooltje, jongeren doen mee, zijn lekker enthousiast. Hoe komen jullie dan op het idee om een windsurfcompetitie op te zetten? Ja, we waren volgens mij helemaal de gek toen. Curaçao Challenge. We waren helemaal Wij gek. zijn de afgelopen 2 jaar zijn we met een team steeds, een vrij groot team windsurfers, zijn we naar Aruba Highwinds geweest, we zijn naar de Bonaire Pro Kids wedstrijden geweest, naar Cabaret, de Cabaret Classic is dat. Elke keer zijn we op die eilanden, vragen windsurfers daar wanneer komt er weer een event op Curaçao. Dus wij liepen ermee rond met het idee van we gaan het doen, maar we durfden nooit de stap te zetten van we gaan nu beginnen. Tot het half december werd. En toen hebben we toch gedacht van nou het windseizoen staat voor de deur. Het windseizoen op Curaçao is van begin december tot en met augustus waait het gewoon goed. Het staat ook bekend, de Nederlandse Antillen, als de Noordoostpassaat die altijd waait. De high winds van Curaçao. Ja, maar het is charisma, hè? Dat is charisma weet, ja. Nou, en toen hebben we gezegd, nou, wanneer gaan we dat doen? In de zomer heb je eigenlijk zit vol met events, met windsurf-events buiten Curaçao. Dus wij dachten, we laten iets doen midden in de vakantie, zodat alle kinderen op Curaçao er zijn en iets te doen hebben. Zodat de buitenlandse teams kunnen komen. We hebben dus midden met Pasen dit event 4 dagen gepland. 3 Maar maanden geleden. toen hadden we nog, vanaf half december was het, we zijn half januari pas Zijn we daadwerkelijk begonnen. begonnen. Met het zoeken van sponsors. We hebben een vereniging Windfreaks opgericht. Dat is het niet. Windfreaks, dat is de vereniging. Ja. Wij zitten, onder andere wij, met nog 3 anderen zitten we in dat bestuur. En Windfreaks organiseert dus deze wedstrijd. Maar het grappige is dat wij zeiden in januari, omdat we zo weinig tijd hebben. We doen het wel dit jaar, maar omdat we zo weinig tijd is, we houden het klein. Zeiden. We gaan nog een paar mensen uitnodigen, we houden het klein. Nou, op een gegeven moment, toen we in het begin begonnen te zoeken naar sponsors, die met name onze hoofdsponsor eigenlijk zo over zou hebben, die reageerde zo enthousiast. Iedereen sprong aan boord. Er kwam aan alle kanten werd er gesponsord en gedaan. Iedereen was hartstikke enthousiast. En toen kregen we ook nog eens een keer onze hoofdsponsor Albert Heijn binnen, die echt helemaal full force achter ons staat. Ontzettend leuk meedeed. En toen werd het in één keer niet zo'n klein event meer. En toen werd het in één keer een heel groot. Het is jullie schuld dat we vandaag Curaçao Challenge hebben. Ja. En Sorry. jullie doen dit- jullie doen dit om Curaçao een klein beetje op de map te zetten, op de wereldkaart te zetten, want de kinderen hebben al wat voor hun eilanden gedaan. Hè? Ze zijn kampioenen. En nu moet er nog een competitie komen. Windsurfen en windsurfen op de map in de map te zetten en Curaçao op de map te zetten. Heel goed. Hoe gaat het tot nu toe? De hele competitie. Competitie? vraag het de deelnemers. Die zijn super Het enthousiast. gaat heel goed. ontzettend goed. We hebben eigenlijk 2 soorten races. We hebben de races buiten op zee. Dat zijn 4 categorieën. Dan heb je 18 plus is gesplitst in 2. Dus je hebt de open, dat zijn eigenlijk de professionals. En er doen ook een aantal pro's doen mee. En dan heb je de sport, dat zijn mensen die voor het eerst varen. Dan hebben we onder de 18 ook weer 2 categorieën. Dat is 14 tot met 17 zijn de juniors en tot en met 13 zijn de mini-juniors. De jongste die meedoet, ik denk dat dat Steven Mijn zoon. is. 10 jaar, dus die vaart mee. We hebben 7 mini-juniors die buiten op zee varen. En vrijdag waren de golven zo hoog dat de boei lossloeg en dat je die kleine kids bijna niet meer zag. Het was enorm heftig en ruw buiten op zee. Toch Vrijdag ging het hartstikke hebben we zeker heel veel races kunnen varen.
Zaterdag hadden we een heel leuk programma. Hebben we ook eigenlijk voor ons hebben we dat nooit eerder gedaan. Wij als windsurfers, als nieuwe generatie windsurfers eigenlijk, hebben we een downwinder gemaakt. Dat houdt in, dan zijn we hier gestart op Seaquarium Beach. En zijn we naar het publieke strand naast het Marriott zijn we gefinished. En de snelste deed er een kwartier over en de andere een uur. Een kwartiertje, maar dan hebben we het weer over meneer Tati Frans van Bonaire. Dat is Die champion. Ja. ongelooflijk